Ja. Laten we eens een bougie opsteken, wissel vrouw. Is goed. Ja. Geloven. Er zijn veel mensen die geloven en er zijn heel veel verschillende religies. Hoe is dat nou als je gelooft? En hoe is het bij iemand met een ander geloof? 4 gelovigen gunnen ons een inkijkje in hun persoonlijke omgang met het geloof. Ze laten ons zien wat het geloof in hun leven betekent en vertellen over hoe ze tegen andere geloven aankijken. Ook nemen ze ons mee naar hun gebedshuis en vertellen ze over de waarde van voorwerpen die bij hun geloof horen. Kijkt u mee naar deze Goot Verijn. Hetty Oudelaar is docente levensbeschouwing en geschiedenis aan een middelbare school. Ze is lid van de protestantse gemeente en komt vaak in een authentiek protestants kerkje in IJsden, waar zij en haar gezin zich erg thuis voelen. Voor mij is het geloof een houvast aan de ene kant en ook een leidraad voor het dagelijks leven aan de andere kant. Het is gewoon voor mij het idee dat ik niet zomaar op de wereld ben. Dat ik met een bepaalde bedoeling op de wereld ben, is voor mij gewoon heel belangrijk. Maar ik geloof wel dat God een bepaalde bedoeling met mijn leven heeft en dat ook duidelijk maakt in zijn woord. In de prachtige, vrijwel nieuwe Fatih-moskee in Roermond ontmoeten we de islamiet Ahmed Afci. Hij studeert psychologie en verzorgt rondleidingen in de moskee. Het geloof is als een bril voor mij, zeg maar. Waarmee ik of waardoor ik naar het leven kan kijken. Dus geloof is niet als zeg maar, bepaalde regels en wetten die ik moet uitvoeren, maar gewoon een manier van leven, zeg maar. Johan van de Wallen treffen we in de synagoge in Maastricht. Hij is Joods, maar noemt zichzelf een beginner binnen het belijdend Jodendom, omdat hij zich pas sinds 4 jaar actief verdiept in de Joodse leer. Het Joodse geloven is een geboden leer. Dat wil zeggen dat er zeer veel regels zijn waar je idealiter als Jood moet gehoorzamen. En een van die regels is bijvoorbeeld het houden van de kashrut, oftewel de kosher keuken. En thuis kook ik kosher. Kosher vlees, op een kosher manier bereid, vlees van melkkost gescheiden, the works. En dat is al één factor dat mijn leven bepaalt. Verder ga ik elke Shabbat, elke zaterdag dus, naar Shul, om in een gemeenschap van de kleine Joodse gemeenschap te bidden. En om de preek van de rabbijn aan te horen. En ik ga heel veel op Joodse les. Huub van Aubel is Rooms-katholiek en ondanks zijn hoge leeftijd nog zeer actief binnen de Onze Lieve Vrouw van Lourdeskerk in Maastricht. Zo leest hij in de heilige mis voor uit de Bijbel en is hij misdienaar tijdens uitvaartmissen. Ik bid dus 5 keer per dag, bij opstaan, slapen gaan. En dan voor elke maaltijd, ertussendoor zit ik ook nog wel eens een enkele keer dat ik ontdek dat ik toch aan het bidden ben. Of tenminste schietgebedjes zegt. En ook als ik onderweg ben met de fiets en ik ergens eigenlijk een foutje maak wat het verkeer betreft, dan denk ik toch altijd van, daar heb je weer geluk gehad. De engelbewaarder is weer met je geweest. Dit gebedshuis is voor mij, ja, naast veel andere betekenissen,
als een therapieplaats. Want ik denk dat iedere mens wel therapie nodig heeft. Als ik hier kom, natuurlijk heb je dan de overtuiging nodig, want als er niets in je hart zit, ja, dan kom je hier eigenlijk ook voor niets bijna als het gaat om gebed. Dus ik voel dat er God bestaat, ik geloof, ik ben overtuigd en hier kom ik met hem in contact en dan word ik een beetje weer geladen als het ware, dan voel ik me weer beter. Ja. Kijk, dit heet een tesbih. Dit is vergelijken met de rozenkrans. Hier hangen 99 kraaltjes en dit is om God te prijzen. En bij de 33 heb je een scheiding, zeg maar. Ik noem dat altijd een 3-stappenmodel in het Nederlands. Stap 1 is God gaan prijzen. Je zegt Subhanallah, dat betekent God is perfect. Maar je moet daar ook bij gaan stilstaan. Bijvoorbeeld, God is perfect inderdaad. En stap 2 moet je dan Alhamdulillah, dat betekent dankjewel God. Waarom moet je God bedanken? Omdat Hij perfect is, profiteer jij ervan. Want Hij heeft jouw hart goed geplaatst en jij zegt dankjewel. Hij heeft jouw ogen op de goede plaats gezet en jij zegt dankjewel. En stap 3 is dan, ga je Allahu Akbar uitspreken. 33 maal iedere keer dus. Dit is echt een oud-Nederlandse Bijbel. En hij is ook, ja, ik vind hem prachtig. Hij is voor mij ook zo te meer belangrijk omdat er oude prenten in zitten. Die eigenlijk een wat verduidelijking geven van het Bijbelverhaal. Een heel mooi symbool binnen die kerk is ook de vredesduif aan de muur. Die eigenlijk al op weg naar boven toe reikt hij eigenlijk al naar God. En dat is diezelfde duif die je ook weer terugvindt in feite in dat hugenootkruisje dat ik toch wel vaak bij me draag. Waarin de duif verwijst naar de vrede van God en het kruis. Natuurlijk naar het kruis van Jezus. En de punten eromheen, dat zijn dan de gaven van de geest. Van de Heilige Geest. Die dus eigenlijk jou moet inspireren tot het volgen van Jezus. Ik vind een samenkomst in een gemeente, dat is voor mij heel erg belangrijk. Geloven, dat kan ik niet in mijn eentje. Heel vaak is er tijdens het gebed, we hebben natuurlijk een vaste liturgie. En tijdens het gebed is er altijd een moment voor stilgebed. En dat is toch wel iets waar ik me echt wel dicht bij God zou voelen. Die ontmoeting met God en met je naaste, dat wordt voor mij heel erg mooi gesymboliseerd in het kruis dat daar links van de preekstoel hangt. Het is een lijn naar boven toe en een lijn naar onder. Het zijn 2 lijnen naar elkaar. Ik heb echt het idee dat ik hier kom om God te ontmoeten, maar dat God ook naar mij toe komt. En dan de dwarsbalk van het kruis is de ontmoeting van mensen naar elkaar toe. Zoals onze rabbijn uitdrukt, het is geen gebedshuis, not a house of worship. Het is een leerhuis. Het is in feite een plek van samenkomst, waar je leert over wat de Gode welgevallig is. En vervolgens is het zo dat het ook natuurlijk een dienst wordt gehouden. En natuurlijk wordt er gebeden op Shabbos en op de feestdagen en alle dingen meer. En dan wordt de Torah gelezen. Ja, Torah lezen is leren. Dit is het gestoelte, dit podium, waar vanaf de Torah wordt gelezen met het Shabbat. En dan heb je hier een lessenaar, niet onbelangrijk, deze lessenaar, daar staat de Chazan voor. En die Chazan, die zingt voor die stukken uit het gebed die voorgezongen moeten worden. En daarachter staat het belangrijkste van het belangrijkste, daar zit de Torahrol in opgeborgen. Wat ik nu doe, is het uitpakken van de zogenaamde tefillin, de gebedsriemen. Het is het eerste contact met God.
belangrijkste moment van de dag. Je zegt het belangrijkste, het meest essentiële gebed tot God. Shema Israël, et cetera. Vervolgens ga je over na het gezegd hebben met de nodige aandacht tot de orde van de dag. Dan doe je volgens de voorschriften ook de gebedsriemen weer af. Je bergt ze netjes op. That's it. Dat is een rozenkrans. Die is geloof ik van mijn moeder geweest. Vroeger in de meimaand en in de oktobermaand werd elke dag de rozenkrans gebeden. Op je knieën. Elk kraaltje is een wees gegroet. En hier tussenin zit 1 dikkere kraan. Dus iedere keer 10 wees gegroeten. En dan 1 keer aan onze Vader. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Ge zijt gezegend onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Dit godshuis is gebouwd na de noodkerk waarin ik mijn eerste communie heb gedaan. Ja, dat is moeilijk uit te leggen. Een gevoel wat je krijgt. Ja. Ik zou het niet onder woorden kunnen brengen. Maar het is net of er dan een arm om je heen gaat. Dat ik hier wel een keer het idee heb dat God hier naast me staat. Ik ben niet iemand die meent dat hij het ware geloof heeft. En ik denk dat het heel belangrijk is om met andere geloven in contact te zijn en te blijven. En heel erg te kijken naar wat bindt in plaats van wat we niet gemeenschappelijk hebben. En ik denk dat iedere religie toch wel als heel belangrijke stelregel heeft dat je de naaste liefde in praktijk brengt. Dat je omkijkt naar de ander. En dat je in die ander toch een afspiegeling ziet van de ander met een hoofdletter. Die voor God net zo belangrijk is als jij bent. Dus ik denk dat ik ben erg voorstander van een dialoog. Ik ben daar als moderne Jood heel simpel over. Dat is echt heel simpel. En daar gebruik ik altijd een goede Limburgse uitdrukking voor. Leven en laten leven en de kerk in het midden laten. Die uitdrukking heb ik hier geleerd. En niet in Amsterdam en niet in New York of waar ik dan overal op de wereld ben geweest. Hier in Maastricht of in Gulpen zelf waar ik woon, daar hoorde ik daar de kerk in het midden laten. Ik laat iedereen vrij in zijn eigen geloof, daarvan afgezien. En als wij onderweg zijn met vakantie en dergelijke, en het is zondag, lopen we altijd een kerk binnen. Ik kijk niet of dat een school is, bij wijze van spreken, of alleen een ja, die ben ik een keer binnen geweest uit nieuwsgierigheid met een groep. Ik kom ook in het buitenland, dat we vaak in een dienst terechtkwamen. En daar zelfs welkom werden geheten als vreemdeling in Frankrijk. Vanuit het islam gezien moet je echt heel veel respect hebben naar iedereen. Dus het gaat nog verder dan ongelovigen. Je moet respect hebben bijvoorbeeld voor insecten, zeg maar. Dus ja, als je op tv ziet, dan denk je, wow, islam, ik word bang, maar juist niet. De mensen hebben zo weinig kennis dat ze daar verkeerd mee omgaan.
Maar de islam zegt juist, je moet respect hebben voor de lucht die je inademt zelfs. Je moet respect hebben voor de dag, voor de nacht, voor alles wat bestaat. Anders ben je onrespect voor God, want God heeft alles gecreëerd. En er zijn uit de confrontaties tussen verschillende geloven ook wel wat oorlogen voortgekomen. En als we nu met elkaar praten in plaats van met elkaar vechten, dan denk ik toch dat we meer iets kunnen laten zien van een goede aarde. Een aarde zoals God dat heeft bedoeld. Want in feite heeft ieder geloof toch als gouden regel dat je om moet zien naar je naaste. Hè? Wat u niet wilt, wat gij niet wilt dat u geschiedt, doe dat ook een ander niet. Dat is ook een klein beetje de hoofdregel. De compassie die in ieder geloof zit. Kijk, wij komen 1 keer per week zeker naar de moskee, vrijdag, tenzij we verhinderd zijn. En dat heb je weer hetzelfde bij de christendom en de jodendom, want de christenen gaan op zondag naar de kerk en de joden gaan op zaterdag. Dus 1 belangrijke dag hebben wij alle in het geloof. En het is heel interessant als je te horen krijgt dat 1 belangrijke dag valt onder de 10 geboden. Want de 10 geboden komen bij de joden voor en bij de christenen, maar ook bij de moslims. Dus dan zie je dat er heel veel overeenkomsten zijn. Fundamenteel zijn we hetzelfde. Voor alle lui die het nuttig hebben, Twijn. Ja. Zeer persoonlijke verhalen van deze 4 gelovigen. We bedanken hen dan ook dat ze hun verhaal met ons wilden delen. Ze lieten ons zien dat er naast de vele verschillende gebruiken ook heel veel overeenkomsten zijn in de boodschap van de godsdiensten. En misschien is deze aflevering voor u wel een reden om eens binnen te lopen bij een ander gebedshuis. Wilt u meer informatie of reageren? Kijk dan even op onze eigen pagina www.goodforhen.nl of op onze eigen Facebookpagina. En dan heel graag weer tot de volgende keer.